Mijn naam is José de Feiten. Ik ben boerin, vooraan in de Meijen woon ik. En ik sta nu ook tussen de stal, tussen de koeien. Dat voelt goed als boerin. Ik ben 49 jaar en ik ben eigenlijk op zoek naar iemand die mij regelmatig wil helpen met melken. Heb je interesse? Stem dan het CDA, nummer 11, 21 maart. Wie weet zien we elkaar dan. Hallo, ik ben Jacob Kastelein. Ik ben melkveehouder in de Meijen en wij zoeken als agrarische sector ontwikkelruimte. En wil daar nou juist CDA Bodegraven-Reeuwijk voor staan? Stem CDA Bodegraven-Reeuwijk, 21 maart. Hallo allemaal, ik ben Art van Veen, 34 jaar uit Bodegraven. En ook ik heb thuis een melkveebedrijf. Het mooie aan het boerenleven, dat vind ik de vrijheid die je hebt. Je hebt elke dag de verantwoording voor alles wat leeft op en om je erf. En ik hou ervan om die verantwoordelijkheid te nemen. Hou jij er ook zo van dat mensen graag verantwoordelijkheid nemen en zie je graag wat meer boerenverstand in de politiek? Stem dan op 21 maart op het CDA Bodegraven-Reeuwijk en dat mag ook op nummer 12. Tot 21 maart. Hoi, ik ben Danielle Verhoef, 33 jaar, boerin in Nieuwebrug. Dit zijn mijn kalveren, de toekomst van mijn bedrijf. Wil jij werken aan de toekomst voor boer en burger? Stem dan 21 maart CDA Bodegraven-Reeuwijk. Mijn naam is Jan Vergeer, boerenzoon uit de Meijen en lijsttrekker van het CDA. Onze boeren hebben zich vandaag aan u voorgesteld. Draagt u, net als het CDA, onze boeren een warm hart toe? Stem dan 21 maart CDA. Samen verder bouwen, met boerenverstand.